Gewoonwij is het een van de drukste dagen van het jaar in Ljouwert, de Blomkenmerk op Hemelvaartsdag. Maar van de morgen weer dat even oors. Vorig jaar was het om dit tijdstip al aardig druk inderdaad, maar het ligt hem echt aan het weer, dus het is een beetje triest. De hele morgen rijdt het. En hoe wilt dat extra zien voordelen hier? Voor de plantjes is het natuurlijk hartstikke goed, dus die vinden het niet erg. Wien de verkepers er net heel happy mee, want het waar had grote invloed op het keepgedrag. Zat het van het begin van de week wel natuurlijk 26 graden heen, je moet ook niet gaan matten, maar dan weer de keep minder best dan oriëren. Dus, Al wien er wel wat troszetters op de merk. Wij zijn het mat dan nog van de morgen rijden. Het wordt van de morgen, vanmiddag misschien wat mooier waar, maar ja goed. De stok moest al vol, hoor. Ja, dan. En die troszetters waren echt voor optimisme bij de verkepers. Ja, ik denk wel vanmiddag nog wel wat in houden. En de echte liefhebbers die komen me aan het worden en die houden wel een mooi begin, ik zou zeggen. Doet het aan de eind van de morgen wat opdroegen, kwamen er meer mensen. En van de middag werd het weer gezellig druk tussen de bloempjes.